Het moment dat wij beslissen, dit geld is voor mij, deze tijd is voor mij. Het bedrijf dat ik zal hebben, ik zal rijk worden. En ik word rijk voor mezelf, voor mijn gezin, zodat ik een fijne tijd kan hebben. Als dat onze enige motivatie is, dan verklaren we eigenlijk onafhankelijkheid van God. We hebben het over dat God onze bron is. En terwijl we vandaag aan het zingen waren, waren we aan het zingen dat wij niet zonder God kunnen. Dat we wanhopig worden wanneer Hij er niet is. We waren onze liefde aan het verklaren naar God. Maar ook zeiden we tegen God dat Hij ons eerst heeft liefgehad. Er is niets fijner om in een huis op te groeien waar er liefde is. Waar je weet dat degene die je daar gebracht hebben, dat ze van je houden. En dat ze bereid zijn zelfs hun leven voor je te geven, voor jou. Ze zijn bereid om zich op te offeren. En God is niet anders, God is hetzelfde. En God heeft ons opgebracht in een huis van liefde. En dat was zijn intentie en dat is het nog steeds. Hij heeft zichzelf opgeofferd voor ons. Hij had besloten vanaf het moment dat hij ons op deze aarde had gezegd dat hij onze bron is voor alles. Voor alles. En velen van ons zeggen dat God onze bron is, of niet? We zeggen dat God onze bron is. En zo moet het ook zijn. Als het zo is, en dan vraag je mezelf dan af, waarom moeten we het dan erover hebben? Waarom praten we weken achtereenvolgens over God is onze bron? Maar soms gaan we door het leven en dan voelen of ervaren we als God is er niet. Misschien is dat een van de redenen waarom wij praten over, of het hebben over, God is onze bron. Er zijn verschillende broeders en zusters die lang zijn geweest. Ik weet zeker de pastoor, voorganger ook. Die het hebben gehad over verschillende aspecten van God is mijn bron. Vanochtend wil ik stilstaan bij dingen die ik noem 2 virussen. Die het hart aanvalt. Die veroorzaakt dat jij ontkoppeld wordt van God. En het moment dat je ontkoppeld wordt van God, dan ervaar je niet langer dat Hij je bron is. Deze virussen werken samen. Je kunt ze geen Batman of Robin noemen, of Jip en Janneke. Correcto. Maar ze werken samen. En waar die ene is de andere ook. Het enige wat zij gaan doen is, ze gaan je onbruikbaar maken. Ze gaan het hart aanvallen. Ze maken het hart zwak. En het hart wijkt dan af van God.
De twee virussen waar ik het vandaag over wil hebben. En de Bijbel noemt het de zonde der zonden. En de andere. En de ene komt pas in het spel wanneer de andere al binnen is. Correcto. Eentje baant de weg en dan komt die andere daar naar binnen. De eerste virus waar ik bij wil stilstaan is de virus van trots. Ik noem het trots. Onze trots. En ik wil even stilstaan om te kijken hoe werkt, hoe opereert deze virus. En hoe subtiel het te werk gaat. Het is niet een virus die je meteen ervaart of ziet en of zijn effecten meteen ziet. Het is een virus die binnenkomt. En hij nestelt zichzelf. En langzaam maar zeker begint hij aan het hart te knagen. En die vergiftigt het. En je begint te veranderen. En jij zelf, het valt je niet op dat je bent veranderd. En vooral en zeker wanneer het combineert met religiositeit, dan merk je niet dat je verandert. En we gaan een gedeelte in de Bijbel lezen. En je zult het zien. En dit gedeelte staat in Lucas. Lucas 12. Versículo 16. Vers 16. Tot en met 31. Ik heb dit verhaal vaak gelezen. En vaak heb ik het ook niet begrepen. Tenminste volledig begrepen. Ik heb bepaalde aspecten ervan begrepen. Maar niet volledig. En ik vroeg altijd aan God. En waarom heeft Jezus op deze manier gereageerd dat hij gereageerd had? In dit verhaal, waarom heeft hij zo gereageerd? Laten we het samen lezen. Lucas 12, vers 16 tot en met 31. En het zegt het volgende. Ela conta een parabola. Pisando. E terreno de certo homem rico estava da marcha produtivo. Ela começa a racionar em seu mês, pisando, que colomi hasi. Para sombra mi não tem lugar para guardar mi cosecha. E ela bisa, e saque lo mi hasi. Lo mi baixa mi magazine na abau e tra outro magazine na mais grande ainda. E den nang lo mi guarda tur mi trigo. E mi bienes nang. Lo mi bisa mi alma boting hopi, bienes, montona pa hopi anya. Tu mas sosiego, come, bebe e fiesta. Mas Deus avise, abo bobo, awe noche mes, bo alma lo guardo exigi for dibo. E agora, quem lo bira, dono de lo que bo a preparar? Assim está a gente que está montando tesouro para seu mês e não está rico para Deus. Se eu apontar Deus, te roubes para o porting hobby? Ik heb God altijd gevraagd, is het verkeerd dat je veel hebt? Paso, lo cual que meneer que está haciendo. Want wat deze meneer aan het doen is, het is acumular peting hobby. Hij is aan het opbouwen zodat hij veel heeft. Deus está roubes para botar Bíblia em abundância, para botar rico. God, is het verkeerd dat je in overvloed leeft, dat je rijk bent?
Ando Dios contestame, un versículo que me acordé de mi cabeza, pero caminda Dios te bisa que riqueza no tiene nada malo dentro. En God had mij geantwoord en ik kan me de vers niet herinneren. En hij zei, er is niks mis met rijkdom op zich. Pero de kiko de problema de meneer Kento. En wat is het probleem van deze man dan? Pasombra, meneer Kito tem pida terreno. Want deze man had een stuk terrein, een stuk grond. Ela maneje bon. Hij had het goed gemanaged. Ela duro. Hij had hard gewerkt. Het terreno produci. Dit stuk land had geproduceerd. Ela producia assim tanto. Had zoveel geproduceerd. Dat in lugar mas para guardar lo qual que estava te produzir, te que ela decidi. Dat hij niet genoeg plaats had om te bewaren hetgeen hij geproduceerd had. Hij had besloten dat hij een grotere magazijn zou bouwen. En volgens mij, dit is wat bedrijven doen. Een bedrijf begint klein, die groeit uit en wordt groot. Nou, wat is het probleem dan? En volgens mij kunnen wij het probleem in één korte vers vinden. In vers 19. Mi alma botin hopi. Bienang montonapa hopi anya. Toma sosiego, come, bebe y fiesta. We moeten weten dat toen God ons geschapen had, Hij heeft ons geschapen zodat Hij onze bron is. Hij heeft ons geschapen dat wij afhankelijk van Hem zijn. Alleen van Hem. Hij heeft ons geschapen dat we ten alle tijden afhankelijk van Hem zijn. Niet alleen van Hem afhankelijk zijn, maar altijd afhankelijk van Hem zijn. God heeft ons geschapen dat wij dag uit, jaar in, jaar uit, altijd dat Hij onze bron is. En het moment dat wij beslissen, het moment dat we beslissen, dat wij onze eigen bron zijn, heeft God een probleem met ons. Hij gaat een probleem hebben met ons. En het moment dat wij beslissen dat we voor onszelf willen voorzien, gaat hij een probleem met ons hebben. God houdt daar niet van. Hij zegt het op verschillende plekken in zijn woord. We moeten de dingen niet verwarren. Het is niet zo dat God niet wil dat we niets hebben. Maar de motivatie die in ons hart zit om te hebben, daar is waar God naar kijkt. Hij toetst het ten alle tijden. Hij kijkt de motivatie van je hart. Deze rijke man, zijn motivatie was dat hij zijn eigen bron zou zijn. Ik heb genoeg en ik heb God niet nodig. Ik heb God niet nodig. Ik heb genoeg voor vandaag, morgen en overmorgen. En hij zei, ziel, je kunt uitrusten. Ik heb God niet meer nodig, want ik heb genoeg dat ik voor mezelf kan voorzien. Nou, schrik niet. Ik was zo. De meeste mensen die naar de kerk gaan, die zijn zo. Want we kijken niet op zo'n manier naar ons hart. Als wij onze tijd investeren, laat me het zo zeggen.
Nós tá quita tempo voor de Deus. We nemen tijd van God. Para nós as coisas que treze ganagem para nós. En wij doen dan dingen die winsten voor ons brengen. Eigenlijk nós niet mesmo coração que meneer aqui. Hebben we hetzelfde hart als deze man. In momento que nós decidir que nós também usa nós sem maneira nós que. Het moment dat wij beslissen dat ons geld op ons eigen manier gaan gebruiken. Nós não quer depender de Deus. Ele local que bisa nós. We willen niet afhankelijk zijn van God en ook niet van wat hij tegen ons zegt. Eigenlijk nós também coisas que meneer aqui. Dus dan zijn we eigenlijk net zoals deze man. Tegenwoordig zijn er ontzettend veel christenen, net zoals deze man. Ze komen naar de kerk. Ze loven. Ze aanbidden. Maar hun geld is van hun. Hun tijd is van hun. Hun voorzieningen zijn van hun. En ze doen wat ze ermee willen. Wat zij willen. En het moment dat we dit straatje ingaan, is God onze bron niet meer. We zijn onze eigen bron geworden. We verklaren dat wij zelf, we verklaren onszelf volledig onafhankelijk van God. Omdat we hem niet nodig hebben. Eigenlijk zijn we dan God geworden. We zijn zelf begonnen met te verheffen op het niveau van God. Het moment dat wij beslissen, dit geld is van mij, deze tijd is van mij. Het bedrijf dat ik zal hebben, ik zal rijk worden. En ik word rijk voor mezelf, voor mijn gezin, zodat ik een fijne tijd kan hebben. Als dat onze enige motivatie is, dan verklaren we eigenlijk onafhankelijkheid van God. En dan is op dat moment God onze bron niet meer. Que diferença está ora entre nós? Que diferença tem entre nós em momento aí? Wat voor verschil is er dan tussen ons en de duivel? Que diferença tem entre nós com Adam e Eva? En wat voor verschil is er dan tussen ons en Adam en Eva? Die kom je te Waarom zeg ik het zo? Pas Satanas, hij bezig van. Want Satan had gezegd, ik wil de hemelen opgaan en ik wil meer dan God worden. Ik wil mezelf onafhankelijk van God verklaren. Ik wil niet afhankelijk zijn van God. Ik wil God zijn. Adam en Eva, abisa van tende. Si me komen voor die fruto die pali bom e malo. Adam en Eva hadden gezegd, als ik van de boom eet met het fruit van goed en slecht, zal ik net zoals God worden. Want ik zal goed en slecht leren kennen. Met andere woorden, ik verklaar onafhankelijkheid van God en ik heb God niet meer nodig. Het moment dat wij onafhankelijkheid verklaren door van God ontkoppeld te zijn, zijn wij niet veel beter dan hun. Laten we een stuk lezen in Ezekiel 28. En deze virus werkt op een zeer subtiele manier. Want wij willen allemaal vechten om vooruit te gaan. En we willen allen wat bereiken. En op dit moment, op zo'n moment, als we niet opletten, krijgt deze virus de kans om binnen te dringen. In Ezekiel zie je iets vergelijkbaars. Wat mira aqui na caminho de profecia over die ciudad de Tiro. Je ziet hier een profetie over de stad Tyrus. En als je begint te lezen vanaf vers 27. Je gaat het thuis lezen, want dat kan ik nu niet lezen. Wat mira con Tyrus te promover die halsa sumes como ciudad.
En je kunt zien dat Tyrus zichzelf probeert te verheffen als stad. En je ziet hoe mooi die is. Welke hoofdstuk? Ezekiel 28. Ezekiel 28. Ah, sorry, mi avisa? Mijn vers. Versículo 1. Oh. Sorry. Ezekiel 28 vers 1. Nós vamos ler vers 1. We beginnen vanaf vers 1 te lezen. Então diz assim aqui: "Atrove palavra do Senhor chega na mim bisando. Eu dizendo, bise prens de Tiro, assim o Senhor Deus te bisa. Para sobre o coração ta halsa e boa bisa a mim ta Deus. Me ta sinta riba asiento de Deus nang den coração de lamang, de elamanang. Mata hende bota e no Deus. Aunque bota pensa que bota mes sabi com Deus. Mira, bonota mais sabi com Daniel. Não tem secreto escondido pabo. Com boa sabedoria e bom compreendimento, boa acumular riqueza para o mês. Boa acumular ouro e prata. Pabo lugar de guarda tesouro. Com grande sabedoria, de enriquecimento de negócio, vai aumentar a riqueza. E para motivo de boa riqueza, o coração abira orgulhoso. PCI, assim o Senhor te avisa. Para sombra bahasi o coração, maneira é coração de para sombra bahasi o coração, maneira é coração de Deus. PCI anto, lumi 13 estrangeiro não contra dibo. Es nang di mas cruel di nasyonang. Nang lo saca ng espada contra boniteza di bo sabiduria e profana bo splendor. Nang lo asibo ba den pos e lobo muri maneras nang kawardo mata den coração di elamanang. Ainda bo tabisa den presença di asung kutamatabo, amita Deus. Bota gente e não Deus. Demang desnang kuta heridabo. Lobo muri maneiras nang incircuncida na mang de estrangeiro nang pasobra ami a papia, Senhor Deus te declarar. Então sigue. Atrove a palavra do Senhor, aí chega nami bisando, eu de gente, lanta lamentação para rei de Tiro e bise, assim o Senhor Deus te bisa. Botava tinha sello de perfeição, lleno de sabedoria e perfeito de boniteza. Botava na Edén, den hofe de Deus. Botava adornar com todo sorto de pedra preciosa, rubi, topázio e diamante, berilo, ônix e jaspe, safiro, turquesa e esmeralda, e obra de arte de bo montura nang e bo escarnir nang tabada de ouro. Riba dia que o awardo criar, não awardo preparar. Botava ungir como querubim guardador. Ami a poneba inang. Botava riba ser o santo de Deus. Botava cana mei de pedra de candela. Botava perfeito de caminho nang. For de dia que o awardo criar, tena momento com injustiça guardo hanya dembo. Para motivo de bo negociamento extenso, bo llena com violência e bo peca. Pensei me atirava fora de cero de Deus como algo profano e me destruíbo o querubim guardador fora de meio de pedra de candela. Bo coração abira orgulhoso, para motivo de bo boniteza, bo corrompibo sabedoria. Para motivo de bo esplendor, me abentabo a bau na suela, me aponebo delante de reinang panang mirabo. Com multitud de bo iniquidade nang, den injustiça de bo negociamento, bo aprofonar bo santuário nang. Pensei me alaga candela sali for de bo, essa aqui acaba cubo, e masibo bira shinishi, ribatera, den vista de turas nang kutamirabo. Ik laat het tot daar.